Goedemorgen iedereen. Ik heb al een paar weken niet meer gevlogd, omdat er is ook veel gebeurd in die twee weken. Eén ding ga ik het niet over hebben, maar het andere ding, onze pa die is geopereerd van de keelkanker dat ik een tijdje geleden over had. En ik heb die operatie best wel onderschat. En dan, die heeft een tijdje in kunstmatige coma moeten blijven, omdat de pijn te hevig was en die kreeg daar nog een longontsteking bovenop. Nu is hem terug wakker, maar echt spreken of zo kan hij nog niet. En hij ligt ook nog op intensieve, dus ik kan hem ook nog niet gaan bezoeken. En daar heb ik het best wel moeilijk mee. Want om naar Leuven te gaan, voor een kwartiertje buiten mogen, is wel best ver. En er mogen ook maar twee personen tegelijk bij en zo. Dus chapeau voor zijn vriendin dat hij dat elke dag doet om zo ver naar Leuven te gaan. Om daar toch maar een kwartiertje buiten te mogen. We zullen vandaag maar eens kuisen, hè jongen. Thuis is een bende. Ja. Wat een kleintje. Prutse vent. Vogels zijn leuke dieren, maar moet je zien, wat een troep. Juri is thuis. Ik heb ondertussen al mijn deel opgeruimd en gedoucht. En nu is hem zijn deel aan het opruimen, want je kunt zien, het is echt weer een bende. En ik heb dat echt niet graag. Ja, ik kan het toch niet aan doen, als ze wel allemaal vent zijn. Ja, moet je vooral fier op zijn, hè? Jij! Allee, jongen. Ja. En als dat gedaan is, dan ga ik hier je stofzuigen dweilen. Enzovoort. Ga je mee afwassen? Ja. Prutje is blij dat ik klaar ben met kuisen, want hij is heel erg bang van de stofzuiger. Hé, Prutse vent. Zijn er nog huisdieren bij jullie dat bang zijn van de stofzuiger? Gekke vogel. Het heeft 2 jaar geduurd en eindelijk hebben we nu een glazenwasser voor onze ramen boven. Want we wonen nu op de tweede verdieping en elke keer als we aan een glazenwasser iets vroegen, ofwel hadden ze geen tijd of zou het maanden duren eerder dat ze ons ertussen konden nemen. En eindelijk heeft mijn schoonmoeder iemand gevonden, want ik wou het zelf wel doen, maar zij doet dat blijkbaar liever zelf.